En ja, wij willen gewoon onze lokale wethouders en burgemeesters in het zetten dat ze voor ons presteren. Nou, heel attent, dank u wel. Dit boeket wordt op de dij van de ondernemer om wethouder Romy Kempenaar onbeen. Het is een landelijke actie waarbij de rol even omdraaid worden. Deze keer krijgen de gemeentelijke bestuurders de waardering. Net al in de Kempenaar, maar ook burgemeester Johannes Kramer van Noord-Est Friesland kreeg een boeket. Als oprochte dank voor haar een inzet voor uw lokale ondernemers. Door die burgemeesters of wethouders daarin wat te jan, spreken we ons dankbaarheid daar eigenlijk in uit. Dat zij ze fanatiek binnen voor de ondernemers. Dus de onderste bladen eraan. Want die willen we net in het wetter. Wat natuurlijk momenteel wel heel erg speelt in deze regio is de snijzierbestelling. Dan moet ik eerlijk bekennen dat ik daar zelf net heel volle oren heb. Maar ik denk dat ze daar wel heel volle oordieren hebben. Omdat toch voor de ondernemers die dat al willen, om daar wat mee te doen, zeg maar. Ja, normaal gaan we als gemeente bij de ondernemers delen. Dus het is wel heel bijzonder dat de ondernemers ons nou bedanken voor hun inzet. Dat is wel ongebrokkelijk, maar heel attent. Dat vind ik hartstikke mooi, maar dat komt mij natuurlijk net al in daar. Dat toch een heel soort ambtenaren en ik als wethouder Economische Zaken, Pieter Braaksma, doen er elke keer verschrikkelijk hun best voor om ik mooi als bedrijvencontactfunctionaris een goede verbinding te houden met de ondernemers. Wat leeft er, wat speelt er, waar maar we op inspelen? Nou, wij hopen natuurlijk een verbinding te jan. En dat ze lang plezier hebben van dit blomke. En dat door middel van deze actie de brandstof weer wat in een mooier licht komt te staan. In plaats van in een negatief tijlicht. Want het is best wel lastig in de blommenwereld. De negativiteit uit de blommensector de laatste tijd mee te krijgen had, begon na een tragisch voorval eind 2024. In Frankrijk kwam door een famke om troch gifresten op blom. En daarom is dit geen gewoon boeket, maar een dwarsen blommenstik. Wij willen zien dat de kwekers ook al hier wel verduurzamen. Prachtig goed ondernemers dit door, omdat ze zeggen van het is een duurzaam gebaar. Omdat er echt een verduurzaming in die blommenbranche is. 94% verduurzaming in die blommen. Als het om pesticiden gaat en dat soort zaken. Dus prachtig verhaal vanuit de branche dat ze echt bezig zijn met de toekomst. Ik ben eigenlijk versteld van de pracht van dit boeket en de kwaliteit van de bloemen die erin zit. Want ja, we praten altijd wel over bestrijdingsmiddelen en dat soort zaken. En ja, dat ondernemers verrooien moeten en dit en dat. Maar daarbij zijn ondernemers net het probleem. Nee, het shirt wel ondernemers ben juist de oplossing. Dus daar ben ik heel wies en ik een beetje gerust.